daarna niet weer. Mijn excuses dat ik niet kijk, want ik ben, gezichtsopname, daar hou ik niet van. Dat vind ik irritant. Dus doe ik het zo. Geweldig. Waarom zit je een tank in de sterf? Even zien. Tankje, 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 tankje. Keihard aan het werk. Ja, ik zie het. Hey, lekker, een mooi wagentje. Automaat. Het comfort ook, want het zit er in dikke wielen. Dikke wielen, ja, allemaal gepantserd. Je zit er sowieso veilig in. Ja. Ik ben monteur van deze auto. Ik heb vandaag gevraagd voor de commando-overdracht of ik hier even wil staan met deze auto. Vandaag gaan wij commando-overdracht doen van het 44e Regiment Infanterie Johan Willem Frieso. Ja, dus er komt een nieuwe overste. U krijgt een nieuwe baas. Ik krijg een nieuwe baas. Waarom gebeurt het in Leeuwarden dan? Dat hier de stadhouder van vroeger, Prins Johan Willem Frieso, dat is onze naamgever. Vandaar dat ons regiment hier de meeste ceremonies doet. Om 10 uur gaat het beginnen Ja? voor het publiek en dan tot 3:30 geloof ik. Oké. We zijn nu nog aan het opbouwen. Oh, een vette bak, joh. Tas gaat mee hoor. Ja? In het leger mag je wel gewoon een baard hebben, dat is geen probleem. Uiteraard. Ja, er moet wel even een verzoek voor ingediend worden. Omdat je nog wel eens in de clinch kan komen met je gasmasker bijvoorbeeld. Heb je ook een beperking aan je lengte dan? Hoe mag je baard maar zo en zo lang zijn? Of, Niet dat ik weet. Ja, het moet netjes en verzorgd zijn, het moet representatief blijven. Ja, die voor jou is wel representatief. Ik hoop het. Ik hoop het. Ik heb hem mooi baard hoor. ik heb gedoucht, gekamd en gezond. Ja, hebben jullie ook hoverkracht? Hoevenkracht? Ja. Nee? Jammer. Schaf er een paar aan, zou ik zeggen. Waarom? Ja, mooi. We hebben meer en we hebben, ja. Zit er wat voor je bij? Ja, interessant allemaal. Mooi. Ja? Mooi spul. Ik wil ook bij het leger. Vroeger, maar ik heb de lichamelijke psychische test heb ik toen gedaan in Amsterdam. En toen ben ik geslaagd en toen moest ik even 2 maanden voorbereiden op de lichamelijke test. En die bleek ook heel zwaar te zijn, maar toen heb ik een brief gekregen en daarin stond van dat ik niet kon komen, want ze gingen bezuinigen vanwege Irak en zo. Dus dan moest ik het volgend jaar weer een keer proberen. Dus dat ging helaas net niet door. Ik zou in Genie van Havelte zou ik gaan, ja. Nou, dat was het heel algemeen. En meer lesstof kan ik niet geven, want dan weet iedereen het misschien. Dus die risico kan ik niet nemen. Dus dit was het. Oké. Ja, dag lieve man. Hoi. Hoi. Geweldig. Zo, nou, dat weer het vanuit Ceylon. Fijne dag, vond je het leuk filmpje, doe hem toe omheen. Was meer en abonneer dan. Geweldig.